Hallo kijkers van Shiny Sprites, welkom bij een gloednieuwe aflevering van de Harry Potter Generations met Rusty Ox. Yes, we zijn er weer. Tijd voor bezweringen. Tijd voor besmeringen. Besmeringen. Milan, gaat al voor de rest alles wel goed van je? Nee, ik moet... Milan, we gaan de spreuk leren! Welke spreuk gaan we leren? De spreuk die we... Zijn wel erg jong, Bonnie. Nee. Wij gaan vandaag leren... Sponsifico. Serieus? Ja. Wow. We zijn net begonnen. In de geheime kamer leren we hem op het einde en nou leren we hem letterlijk les 2. Sponsifico. Dan kunnen we zo meteen voor allebei de ingrediënten terug naar Hagrid's huisje. Wow, dat is super cooling. Ja, dat ga ik zo meteen wel doen, want anders moet je voor de les toverdranken er naartoe. Kan je anders meteen gewoon die kant op. Kost allemaal nuttige tijd. En we do be loving nuttige tijd. Zeker. Nog een goede morgen, Klaas. Herinner jij die vuurkrab nog uit de gevangenen van Azkaban? Ja. Die is hier ook. Als je het Sponsifico spreukenboek hebt gevonden, is de... Oh, hi! Kom daarna terug naar dit klaslokaal. Hadoe. Oké, doei. Waarom zijn ze net met twee? Hop. Harry, shoot. Harry, wil jij ruilen? Nee. Harry wil niet ruilen. Harry heeft het te druk. Hij heeft het te druk met het onzichtbaar vuurkrapje. Wat? Magische poeder. Waar is die kist? Waar is hij? Oh, hier. Krijg gewoon een tovenaarskaartkist, joh. Wow. Met daarin, het is een pak tovenaarskaarten. Dat is de moeite. Met Gerrit Swalp. Vincent de Bevreesde. Niet Vincent de Bevreesde. Ja, Vincent de Bevreesde. Zo, gewoon 5 tovenaarskaarten. Dat is de moeite waard, Milan. Zeker. Zo, wat een stuk, joh. Dus je pakt die kist, loopt de trap op en daar is de spreuk. Nice, ik kan me dat ook helemaal niet meer herinneren. Ik denk dat ik deze wel even hier neerzet. Kijken, kan ik hier nog iets doen? Nee, dit is gewoon een rondje voor de sfeer. Oké. Oh, er ligt hier gewoon een chocokikker. Lekker. Zeker. Sponsifico, ho! Harry zegt ook echt gewoon joehoe! Sponsifico spreukenboek. Dat heb ik hem in deel 2 nooit horen zeggen. Joehoe! Alsof het Mario is. Sponsifico! Ja, joehoe! Oh, inderdaad. Joehoe! Ja, ik denk ineens Mario te zijn. Maar pak je die uitdagingsschild niet? Oh, wacht. Is hier een uitdagingsschild? Achter je. Oh mijn god. Thank you very much. Nou, pak hem op dan. Kut, Harry. Maat! Oké, als je door die kruipruiten bent gaan, krijg je even een lichte eerreep. Oké, als ik er ooit ga komen, want mijn hele game zit te kutten. Camera! Ja, maat. Oh jee. Waarom doet hij het nou niet? Nee, je moet hem even ingedrukt houden. Sponsifico. Wat? Nee, huh? dan moet je alleen nog wel de goede kant op springen. Maar zie die camera, wat de fuck is de camera aan het doen? Sponsifico. Ja, ik zie het, het is inderdaad een beetje... frappant. Oh. Zeg, je hebt zo meteen weer een bosfight tegen je grote vriendin, Milan.
zin in. Ja, die, fijn hè. Oh, het is er nou maar één. Oh, god, wat een ellende. Oh, er zijn wel maar twee. Nou, schiet op met je kutzien. Oh. Was dat hem? Oké, dat was één geest. Ik moet er nog één. Zo, en dat waren de klopgeesten. Oh, je moet helemaal naar boven sponsificeren. Leuk. Ja, ja. Waar zit die? Waar zit die? Oh, daar zit hij. Hut! Sesam, open nu. Open sesame. Limos. Ja, weer een kikker. Limos. Oh, wat fijn. Wat? Oh, Harry, niet Jackass al op uithangen. Oh, ik heb er nu lekker twee. Limos. Is er nog één, maat? Limos. Ja. Nee, ik ben klaar, je hebt ze. Oh, er zijn nog meer. Leuk. Sponsifico. Ja, maar die hoef je niet per se te bevechten. Ho! Het. Wat fijn. Sponsifico. Een uitdagingsschild. Een uitdagingsschild. Ja, en een tovenaarskaartje. Lekker rain. Oh, oké. Okay. Hoezo moet dit ineens springen? Wat is dit dan? Vallen! Een tovenaarskaart. Nou, je hebt hier een. Ja, heel toevallig, dit. Oh. Ik vind het een beetje verdacht, dit, Milan. Oh. Ketelkoek? Wacht, ik doe de verkeerde spreuk. Ik moet deze hebben. Maar tip, je moet een goede spreuk doen. Ja, ik deed Lumos, terwijl ik alle homora moest hebben. Dat is niet slim. Nou, eens kijken wat hier binnen is. Lumos. Bij de alle homora. Koffie. Sponsifico. Weer een chocokikker. Wat gezellig. Nou, ik heb hier geen goed gevoel bij. Oh. Oh, joh. Maat, stop dat vuur ergens anders. Waar de licht niet kan komen. Ja, oh, het samen, joh. Daar zit een luchtje aan. Sardientjes smaak. Daar dacht ik. Oké. Okay. Gaan we doen? Zo. Wat? Ah, daarvoor is die. Voor de gargoyle. Oh, oké. Okay. Nee, staat vuur aan. Lekker. Milan, heb je het vuur weer aangezet? Ja. Sure. Om jou te verbranden. Ja, daar ben ik achter gekomen. Ik wil ergens heen lopen en volgens doet vuur het. Dat doet de tijd niet. Ik moet een blok halen en ineens zeggen ze ja, hey, sterf. Ga maar even lekker barbecuen. Ik snap het wel. Ja. En beam. Oh, die moeite is dat er buiten een vuurtje aangaat, ja? Ah, het plateau gaat ook nog meedraaien. Nee, oké, nou is het.
Oh, en ook niet zo'n heel klein beetje ook niet. Oh, is dat daarvoor? Okay, oh, maar... vuur. Heb je het vuur aangezet? Dat was het. Je zou iedere keer de verkeerde knoppen, hè? Ja, zo, dat gebeurt soms. Daar weet ik alles van. Ik ben master in verkeerde knop indrukken. Wacht maar, je kent hier niks. Je kan hier voor de rest helemaal niks. Je hebt de Flipendo... Hoe ben je daar terecht gekomen? Ja, ja, dat is voor jou een vraag. En voor mij een weet. Oh, je hebt zeker de... Oh, ik ben nou verder gegaan dan dat. Ai, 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 ai. Ja, ik heb dat brokkel in dat plateauotje gedaan, dus ik kan hem niet meer pakken. Tja, je bent een Harry Potter master of je bent het niet. Ja, blijkbaar ben ik het niet. Ik stel mezelf gewoon terug. Als je dat oh, weet. Geest, ga fietsen stelen. Fietsen stelen? Wat zeg jij nou? Ja, die geest had mij gewoon even naar weg. Ja, weet je, als we die kaart niet kunnen pakken, dan gaan we gewoon even... Geest, ga aan de kant, geest. Lekker geest. Anders laat je me geen keuze, hè? Doe ik gewoon de. Harry, je hebt één taak, jongen. Ga gewoon naar boven. Zeg, jij mij wil aanvallen, ik doe dit. Een uitdagingsschild. Het. Harry! Oké, prima. Toevenoerskoert. Dan gaan we deze kant op, ook goed. En... Prinsessie. En beam. En... Oh, mijn smacky zak zit bijna vol. Oh jee. Ja, je kunt max 50 smackies mee hebben. Een tovenaarskaart. Ah, Rie, pak dat ding gewoon op. Hoppatee. Zo, dat is ook weer geregeld. En als het goed is, ligt hier een uitdagingsschild. Oh nee, toch niet. Nee, inderdaad. Ja, dat heb jij goed gezien, hè? Ja. Maar ik hoor er wel eentje. Kun jij uitdagingsschilden horen? Ja. Wow. Ja, ik hoor ze niet alleen, ik zie ze ook. Zeg, want ik... Hij valt niet te missen namelijk. Nee, het leven. Ben je gevallen? Ja. Ja, dat betekent een stuk opnieuw doen. Nee. Oh. Oh, er zitten gewoon twee bij elkaar? Wat is dit dan? Harry, Flipendo. Oh. Ja, je hebt daar weer die fijne imps, heb je daar. Als je het dan ook gewoon doet. Hallo, wat een vuile imp. Hey, hallo schildpad, laat mij gewoon mijn ding. Leave me alone. Leave Renny alone. Oh, en daar ging die. Een uitdagingsschild. Nee, niet springen. De vraag is toch niet om Harry, je springt. Jiet hem. Jiet hem gewoon van dat ding af. Waar schoot je op? Goed zo, Harry. Harry is een beetje een mafkees. Ja, je bitch maar, hè. Wacht maar, dat wordt nog veel erger. Dat wordt allemaal nog veel erger, Milan, dus oh, laten en duwen. Ho, niet erop springen. Ik zei duwen. Goed zo. Nou, en we steken het vuurtje aan, hoor. Wij zijn niet de moeilijkste. Nee, joh. Ik vind het alleen wel heel mooi dat het groen vuur is. Magisch vuur. Ja, ik wil zeggen, blauw vuur en rood vuur ken ik wel. Maar groen is weer een heel ander val.
Oh, je smacky ding zit vol. Ja. Maar ja, ik heb Fred en George niet in de buurt, hè? Nee, ik wil zeggen, daar kan je s'avonds pas toe. Was daar die Specifico voor? Ik denk dat hij dat... Oh. Wat? Een pumpkin pasty. Op, welke kant moet ik op? Deze kant op? Ik denk dat ik hier nog te vroeg voor ben. Oh, oh, oh. Harry, rustig aan. Geen jackass lopen uit. Nog één tik en je bent dood. Dus doe even geen vreemde dingen. Geest opzouten. Vreemde ding! Oh. Hè? Dus als je geen vreemde dingen ging doen, ik zei vreemde ding. Oh, ik moet wel deze kant. Oké. Okay. Prima, u wenst mijn bevel, game. We zeggen alles om van Milan te kunnen winnen. Wow. Ja. En we gaan weer naar binnen. Wat gaan we doen, Harry? Harry is vastgelopen. Harry is gecrashed. Harry is gecrashed. En... Oh, oké. Okay. Welke cijfer krijg ik voor jou? Een C voor de moeite. Nee, ik hoor het alweer. Milan. Ja. De les die wij hierna hebben is toverdranken. Jee, zin in. Zin in. Dus, ja, Ron, het gaat een beetje moeilijk als ik de spreuken die nodig zijn nou pas heb. Vuile bitch. Ja, joh. Harry, doe gewoon de deur op, joh. Sponsifico. Ja, positief is, we hebben de leukste spreuk van de vorige game hebben we nu al. Ja. Alleen ik vond hem qua uitvoering wel leuker om te doen, de vorige game. Ja, toen had... Hoe kom ik daar? Oh, dan moet ik waarschijnlijk weer ergens een of andere gargoyle aanfikken. Ja, yep. Want ik ben onderweg naar Hagrid! Leuk. Hagrid! Wat een rust hier binnen. Oh jee. Wat ga je mij nou weer lopen vragen? Wat denk je dat ik dat weet? Hm. Ik heb nooit een faam gevraagd. Echt jongen, die Snape, dat is echt een bitch. Yep. Een vuile bitch. Absoluut. Netjes hoor, een C voor de moeite. Oh, je hebt ook een C voor de moeite. Ja. Hij laat jullie weten dat de volgende les toverdranken eraan komt. En dat als iemand een ingrediënt vergeet mee te nemen... Zo rondelt echt mee aan een hardloopwedstrijd gaat. Hij is sneller als ik. Dat was het voor vandaag. De les is afgelopen. Ron, blijf stilstaan. Harry, je hoorde wat... Hoe zeg ik? Ik heb hem al gewoon meerdere keer geraakt met Flipendo. Het doet hem niks. Ron, start. Ron is onvermoeibaar. Ja, dat blijkt. Kunnen we even de kadaver even inhacken? Dat we goed. Nou, misschien dat hij dan wel stilstaat. Wow, ik zie een geheime tunnel. Nee. Ja, een geheime tunnel? Oh. Hey, oh ja, dat Flipendo dingetje. Maar ik. Ja, ik denk eerst dat je die kapot moet maken. Hey, een kist. Een kist voor tovenaarskaartjes. Oh, één kaartje mag. Jammer. Een tovenaarskaart. Oh, de tijd is op. Oh ja, ik moet zeggen, ik zit eventjes nog in een gezellig praatverhaaltje.
Gezellig praten. Ja, ik sta stil. Bedankt voor het kijken van deze aflevering. Vond je het een leuke aflevering? Doe een duimpje omhoog. Vergeet zeker niet even op het kanaal van Rusty te abonneren in de beschrijving. Adios, amigos. Ijoe.